Ja, zei je één keer in de 4 jaar dan met waar ik weer een bijzonder project heb. Dus het hoofdzakelijk zit in de skippen, containers. Daar is dan een treinsteltje bij zus komen. Ja, dat was heel bijzonder. Ja. Straalpak. Het is een heel mooi hesje. En er wordt verse lucht wat erin blaast. De ramen zitten onder de graffiti. Elke hele boetenkant weer helemaal inspuiten. Dan wij het oude raam eruit hellen. Dichtmaken met hout. En bij deze zit er al naar je raam. Komen we er ook weer in. We hebben een opdracht gekregen om jouw treinstellen te behandelen, te stralen, in de groenverf te zetten en weer uit te lakken. En dan gaan ze weer naar Amsterdam, had ze kleren binnen. Er wordt een hotel wat even maken. Ze komen oorspronkelijk uit Zwitserland. Ze hebben een hier in Utrecht staan. Ja, dat het spul weer naar Friesland komt, ja, ik vind het heel bijzonder. En hoe kan dat het dan hier komt? Ja, een goed bedrijf denk ik. Deze met kleren. Binnenkant met hier en daar nog wat aan gebeuren. Het is alleen goed feest hoor, hè? Is hier wel een beetje een oude bende, of niet? Ja, je bent er goed in bezig geweest. Nee, ben ik dakloos, zij 4 jaar in Utrecht zien. Nou, dakloos is minder erin sliepen. Nou, zij koper eruit hellen. Nou, ziet je misschien ik wel. Je bent ik wat leidingjes binnen al trots hier. Raam heeft eruit slaan. Nee, in principe is het een sleeptrein. Zie je, Rick, hij is hier in zus. Nou, is mijn trap omheen, daar kan 2 sliepen. De zitbank is vooruit klappen, een keer in sliepen. En in de wand zit ik nog een keer stapelbed. Die kan ik vooruit klappen. Ja, maar daarom een doekje schoonmaken. Ja, met een schoonmaakploeg met erin. Alles met schoonmaken weer, alles met uitstappen weer. Maar ik ben bang dat het spul er in keer staat, dat de treinstellen er in daar staan. Dat ze weer onder de graffiti komen, ja? Hou je zelf een beetje van trein? Persoonlijk heb ik er helemaal niks van. Nee, ik stap later in de auto, ik zal de tijden bepalen. Nee, geen vertraging. Nee. Wat is dat allemaal? Ik hou lekkere Frieske hapjes. Waar is nou eigenlijk het lekkere Frieske hapje? Bestaat dat of? Nee, dat is niet natuurlijk. Volg een beetje banen. Maar dat is weer. En waarom doe je dit? We maken het maar. Het thema van Almere dat ik hou van Friesland. Nou, zo hebben wij maar de jeugd bedacht, we moesten hier maar even naar doen. Nou, dat hebben we slagen, dacht ik. En wat heb je hier op bewijn? Muziek.
drank en feest. En leuke sfeer. Maar alles in het thema van heer. Ja. We hebben bijvoorbeeld Jolke uit de Wespel. Die is ook wel aanwezig. En er zijn verschillende boeren en zo doen we. Heb ik een prijs van? Maar geen prijs van, dat is wel jammer genoeg. Maar dat maakt het dus net zo vol uit, dat maakt het gezelliger. Laat ze nou maar praten, want ik vind die afzak is. Als de tienen gaat, dan kan het neer, dus dan maar bij me best. Werk is die weg, viel me vrij, zo naar zij en zo laag is nooit maar.